Genomineerd als Level Sportswear Sportploeg van het jaar. VV Serhuisterveen. Ik ben Bonne Helfrich. Ik ben al een aantal jaren weer voorzitter van de voetbalvereniging Serhuisterveen. Een sneesclub uit Serhuisterveen met ongeveer 180 leden. We hebben 2 senioren elftal en het is een prachtig clubje. In ons 80-jarig bestaan ben we gelukkig weer naar de 4e klasse gepromoveerd en daar zijn we hartstikke blij mee. Mijn passie is voetbal. Mijn passie is sporten mijn jeugd. Ik zit zelf op ALO, sportacademie. Ik jouw gymles op squallen. Ik jouw voetbaltraining. Ik heb een heel leven mijn passie is sporten. En vooral ik sporten met bij om hun beter te maken. Het sneesvoetbal kreeg het helaas de laatste tijd steeds moeilijker. Want er komen steeds meer clubs die ophouden met bestaan. En hoe dat precies komt, ja, dat is wel wat moeilijk. Maar de jeugd die wil zien burger ik zaterdag op stap. En dan is er net zo volle animo meer om sneeuwmorgen, om 10 of om alle boeren op het veld te staan en mij te doen. Het wordt gewoon minder en dat is jammer. En we proberen alles in werk te stellen om dat te voorkomen. Maar we willen eigenlijk, en dat heb ik op het feest van het 45-jarig bestaan zijn, we willen de 100 hebben. Wat ik vind dat u speciaal maken, dat we een prachtige club zijn. Een prachtige accommodatie hebben we. Maar ik onze supportersband daarachter. Dus wij zijn altijd mooi wat volk. Maar ik maar uitwedstrijden. Ik merk je vaak naar mij dat we meer uitsupporters hadden dan de thuisclub hun eigen supporters hadden. We willen eigenlijk naar de 3e klas. Maar we moeten dus eerst maar even goed handhaven als stevige 4e klasser. Want 2 jaar toch weg van we bloeden mijn makje in. Toen gaan heel veel mis. Maar gelukkig kwamen we verleden jaar in 1 ruk als kampioen. We hebben naar de 4e klasse. Nou, en ik weet wel zeker dat we dit hier meedoen voor het linkerrichtje.